Het is dit hier 50 jaar lang dat de Ljouter detective-schreeuwer Hans van der Kallen, beter bekend als Havank, verstoorn is. Maar haast 10 miljoen boeken is hij nog heel de meest verkochte detective-schreeuwer van Nederland. Stichting Mateor wil met tal van activiteiten het leven en werk van Havank op een nij onder de aandacht brengen. Onder andere met een expositie op Dekemastaat in Jelsen, dat van der Kallen bij zijn leven graag komen mocht. De landelijke belangstelling voor Havank is de laatste jaren likwijls werd aannomen door de publicaties van nieuwe avonturen van de schaduw, skreund door de succesvolle misdieschreeuwer Thomas Ros. Havank is daar weer een klein beetje mee tot leven gekomen. Een nieuw boek met wat grotere letters, want de zwarte beertjes zijn toch wel erg moeilijk leesbaar vanwege de kleine lettertjes. En nu was er ineens weer een heel nieuw boek in de trant zoals Havank schreef. Sjogge je als stichting nou echt dat toch de boeken van Thomas Ros er opnieuw belangstelling is voor het oude werk van Havank? Ja, oude pockets die zijn nog steeds zeer gevraagd. En soms ook duur voor veel geld aangeboden op Marktplaats. Thomas Ros had intussen 3 trailers met inspecteur Callier, alias de schaduw, op zijn naam gebracht. Het eerste deel van deze nieuwe riege, Caribisch complot, schreeuwde hij 6 jaar op fysiek van Utjouwerij Bruna, omdat de Utjouwer 140 jaar bestie. Het voel hem doen net dat, zo vertelde Ros in 2008. Het is me vies tegengevallen om te doen, mag je best weten. Ik dacht, dit schrijf ik zo, ik schrijf nogal snel. Dus ik dacht, dit doe ik als ik de plot heb, en die had ik, dan doe ik het in 2 maanden. En dat is niet zo, het is heel moeilijk. En ik weet niet hoe lang Havank worstelde met een boek. Ik weet wel dat hij worstelde ermee, maar dat had ook te maken met zijn privébezorgjes en de drank. En altijd maar boeken vertalen, want Havank had altijd weer geld nodig, waar dat bleef. Maar ik heb er langer over gedaan dan met een normaal dikker boek van mezelf, moet ik zeggen. En dat is omdat je toch voortdurend moet oppassen dat je in die stijl blijft, in character blijft, met de schaduw. En Groeide uw respect voor Havank daarop mee? ja, dat wel, absoluut. Ik kom uit die generatie, jaren 40, jaren 50, dat alle vaders, en zelfs mijn vader die bij de BVD werkte, die dus beter moest weten eigenlijk. Maar ter ontspanning natuurlijk gewoon holde als er een nieuwe schaduw uit was naar de kiosk. Om daarvoor een gulden of 1,25 de nieuwe schaduw. Hè. De schaduw is er weer, of ze adverteerden ook op de stations ermee. En ik las ze ook. Hoe vond u dat toen in die tijd? Ja, dat weet ik niet goed meer. Ik weet dat ik toch, in die puberteit was dat al, de wat hardere boekjes las natuurlijk. En je moet ook niet vergeten, in die dagen had Havank, althans voor ons, gereformeerde pubers, een ernstige concurrent. En dat was niet alleen de Saint, maar je had ook nog een Amerikaans schrijver, Mickey Spillane. Daar mocht je vader je niet mee aantreffen. Dus had je die dus wel. Dus met mijn broertje boven ergens lagen natuurlijk mee. Want daar zat wel seks in. Voor die dagen zat daar seks in. Dus, en je las natuurlijk, ja, daarom ook. Dat is zo. Dus, U heeft ze nu wel herlezen. Wat vindt u er nu van? Nee, het spijt me verschrikkelijk. Wat ga ik nu nog op mensen... Nee, ze zijn kwalitatief niet. Als je eerlijk bent niet. Ze zijn humoristisch en ik kan me heel goed voorstellen... Ik heb nog gelachen, dus dat is een verdienste in een boek. Als je een spannend boek ook humoristisch wil vertellen. Ja, kwalitatief in het spannende genre vind ik dat de plot ook klopt. En Havank gaf veel minder om de plot dan om de manier van vertellen. Om het mannetje de schaduw, om de vrienden van de schaduw. Maar hij haalt de meest krankzinnige toeren uit om een avontuur te laten eindigen, hoor. Ik denk dat Havank zwetend en vaak met 1 glaasje hierneven naast zijn Remington-machine heeft gezeten en gedacht, hoe haal ik die deadline, En toen heeft hij er maar wat van gemaakt. Ja, het kon in die dagen. Hij zou het nu niet meer gered hebben. Alle jaren weer komt om 22 juni heen een uverradig gezelschap bij elkaar in Ljout om de sterdijd te betinken van Hans van der Kallen, beter bekend als Havank, de schreeuwer van de schaduw, de verneemde detective-romans met haatinspecteur Carlier in de haatrol. Op het zonnig terras van Schaduws Villa My Own Business, warm nog in de novemberzon, had notaris Getebaard inmiddels voorlezing gedaan
van Schaduws testament. Het is tevens een mij dierbare wens dat elk jaar op de verjaardag van mijn verscheiden mijn vrienden hier bijeenkomen voor een luisterrijk maal en om een dronk uit te brengen op iemand die mens is geweest naar zijn beste vermogen. Dit is mijn laatste wil en het testament. Dat God, dat gij, mijn vrienden, ook onder dat woord moogt verstaan. U allen zegenen. Amen. Was getekend Charles C.M. Carlier. Wat is die liefde voor Havank toch? Zijn humor, denk ik. Zijn manier van schrijven. Je moet echt geconcentreerd lezen. Want hij maakt hele ingewikkelde zinsconstructies. En Havank lees je niet eventjes zo tussen neus en lippen door. Daar moet je voor gaan zitten. De boeken van Havank. 30 dielen op een riege met de avonturen van de schaduw. Nou alleen nog te krijgen in het boekenantiquariaat of de boekenkost van de echte fans. Maar in de jaren 50, 60 als de verneemde Zwarte Beertjes riegen nog bestsellers voor een miljoenenpubliek. Als je je realiseert dat er van de boeken die wij van Havank hebben uitgegeven meer dan 10 miljoen exemplaren. 10 miljoen exemplaren. En Nederland was toen echt wel een stukje kleiner dan nu. Verkocht hebben. Laten we even een Harry Potter nemen die nu 1 miljoen exemplaren heeft verkocht. Kun je nagaan wat toen 400.000-500.000 exemplaren van Havank betekende. Dat was echt fenomenaal. Meneer Havank, hoe bent u eigenlijk met schrijven begonnen? Ik had niet veel te doen, iets om handen. En dan ben ik op een gegeven moment eens gaan proberen of ik een detectiveboek kon schrijven. En dat heb ik toen aan een uitgever toegestuurd. Kreeg ik terug. En toen op een gegeven ogenblik, toen hoorde ik dat mijn voorganger, als ik het zo noemen mag, de heer Iwans, dat die overleden was. En toen heeft mijn uitgever zo'n beetje half Nederland ondersteboven gehaald om mij te vinden. Ik zat ergens in de Rimboe. En toen ben ik vrij hals over kop naar hem toe gegaan. Meteen een contract afgesloten. U heeft het steeds over toen. Wanneer was dat precies? Dat was 35, 36. Eigenlijk was hij al in 34 gekomen, 1934. Hij leverde hier toen een manuscript in. Dat is hier beoordeeld. Daar is toen uitvoerig over gesproken, wel niet. Maar er was op dat moment een andere auteur, Iwans, die in die tijd met heel veel succes werd uitgegeven. Die overleed. En toen was er iemand zo slim binnen de uitgeverij om te zeggen, hadden wij niet een auteur die Havank? Laten we die weer eens even benaderen. En toen bleek het manuscript ook nog hier op de uitgeverij te zijn. Ja, en dat is het begin geweest van een ongelooflijke successtory tot aan zijn overlijden. Toch is hij er niet rijk van geworden. Nee. Hoe kan dat? Eigenlijk in die tijd was de uitgever betaalde voor een manuscript, ingeleverd manuscript. Anno nu zou dat absoluut niet meer kunnen. Nu zou je royalty krijgen, et cetera, et cetera. Of Havank nu 1000 exemplaren verkocht of 100.000, dat maakte voor hem niets uit. Hij is er nooit rijk van geworden. Nee. Sterker, hij werd ook niet alleen uitbetaald in geld. Ja. Dat klopt. Ik heb hier in huis hebben wij contracten waar staat dat hij voor het inleveren van een nieuwe Havank, dus een nieuw manuscript, of een pak, dus echt een colbertje en een broek kreeg. En ook gezien zijn levensstijl hebben we hier ook contracten dat er met naam en toenaam de drank genoemd werd die met hem meeging of bij hem thuis bezorgd werd. Hendrikus Fredericus van der Kallen waar binnen op 9 februari 1904 onder Widdemediek in Ljout. Dessin ouders een worden en pettenzaak hierne. Je te hij eerst Rikus, doe Harry, later keer hij voor Hans als opname. Zijn leefde voor de klassieke talen leert hij op het gymnasium van de Paters Augustijnen in Eindhoven. Maar maakt die opleiding net aan. Hij wil schreeuwer worden, maar kan waarom in Ljout geen inspiratie vinden. Het begin van een haat-leefde verhouding met zijn bettenplak. Hij hier een goede baan bij Ljout. Maar hij vond het een verschrikkelijke stad. Hoezo? Ja, hij houdt er net van. Het weer koud en kil en de meesten weer net plezierig. En nee, hij houdt er net van. Hij houdt net van de meesten, hij houdt net van de stad. Maar het is weer een haat-liefde verhouding. Maar hij kwam wel weer waarom? Hij kwam altijd weer waarom. Monsieur Charles C.M. Carlier is de schaduw van Sûreté Nationale en van Interpol. En het Saailand is een plein. Het is een plein in het hart van de stad Leeuwarden. Het is een vaag en hopeloos soort van plein. Feitelijk alleen maar geschikt om er een circus neer te zetten of de kermis. Het lijkt op geen enkel ander plein in geen enkele andere stad. Het lijkt bijvoorbeeld helemaal niet op Trafalgar Square in Londen.
en evenmin op de Place de la Concorde in Parijs. Het lijkt feitelijk nog het meest op het Zaailand in Leeuwarden. In Amsterdam had Van der Kallen meer lok. In café Scheltema moedet hij de telegraafjournalist Merkes, die hem het schreeuwen leert. Collega Anton van Duinkerken van de Tijd jouwt hem zelfs in schreeuwers namen. Havank. Ik weet dat hij hier dus Merkens heeft leren kennen. Ja, dat moet wel. Die toen de tijd bij, ik meen, de Telegraaf werkte. Ja. En hier is hij echt begonnen met schrijven. En waarom was dat zo belangrijk? Ik zou zeggen, omdat Merkens hem een beetje begreep en hem ook heeft aangezet om dan eindelijk eens te gaan schrijven. Dat was voor Merkens heel erg belangrijk. En hier zat Havank toen te kriebelen. In Scheltema. Te schrijven, in Scheltema. En Merkens heeft hem geleerd hoe dat nou eigenlijk moest. En toen is het idee van een goede detective eindelijk bij Havank opgekomen. Hij kwam bij Merkens regelmatig Anton van Duinkerken tegen. En Van Duinkerken heeft toen de naam Havank voorgesteld, gecreëerd, mag ik wel zeggen. Daar was hij heel erg blij mee, omdat het een beetje leek op de man die Havank eigenlijk vooraf ging. Die heette Ivan Schevegaven. En die heeft de naam Ivans aangenomen. En Van Duinkerken heeft toen voorgesteld om van Henricus Fredericus van der Kallen Havank te maken. Dat kun je nog altijd duidelijk zien, als je dat wil tenminste. Hè, dat... H van K. Ja. Een krachtige handdruk en een ogenblik later stond Uitenboogaard weer op de Herengracht. Hij haalde zijn horloge tevoorschijn en constateerde dat het over 11 was. Koffie, zei hij, en beende met zijn onverschillige manier van lopen het korte eindje Utrechtse straat in, stak het levensgevaarlijke Rembrandtplein over en streek op het terras van de Kroon neer. Het stukje hemel boven het hoofd van Rembrandt was verrukkelijk blauw met donzige blanke wolken. Dan gaat het hut. De boeken van Havank verkeert als warme broodjes. Hij krijgt vriendschap met Dick Bruna, zoon van de Utjouwer en ontwerper van het verneemde silhouet op het boekomkaft, de schaduw. Ja, ik ben altijd erg opgesteld geweest. Het was een bijzondere man, hoor. Hij was wel altijd met zijn vak bezig. Hij had ook altijd een boekje bij zich, een opschrijfboekje. En daar schreef hij dan weer wat op. Ik weet nog dat we een keertje, de Neut heette dat café hier in Utrecht. En daar kon je lekker een biertje drinken en een borreltje en weet ik veel wat al. En dat hij dat boekje bij zich had, dat hij ineens zei, toen zei hij, luchthosje. Ik hoor hem dat nog zeggen. Ik zei, luchthosje. Ja, dat vind ik een leuk woord voor een stewardess. En dat schreef hij dan gauw op, om dat ergens in een van zijn boeken te verwerken. Hij kwam dus heel veel bij ons thuis. En ik heb hem dus al voor de oorlog heb ik hem gekend als er een boek van hem uitkwam. Toen werd er bij ons thuis ook een feestje gegeven, zo ging dat ook wel. Mijn vader bijvoorbeeld, die was echt heel goed bevriend met hem. Het was dan zijn uitgever, maar het was natuurlijk dezelfde leeftijd ongeveer. Want ik weet dat ze heel vaak bij elkaar kwamen en zo. En dan... En mijn vader, die leefde nogal uitgebreid en zoiets. En dan gingen ze echt lekker uit eten en zo. Maar Hans was bijvoorbeeld iemand, Havank, als hij bij ons logeerde... dan kwam hij ineens naar mijn moeder toe bijvoorbeeld. En dan zei hij, ik nodig je uit om vanavond mee naar de bioscoop te gaan. En als het dan eenmaal zover was, dan moest mijn moeder het betalen... want de centjes had hij niet. Dat soort dingen, weet je wel. Het kind net op. De schaduw krijgt een miljoenenpubliek en Van der Kallen zijn dream wordt wier. Hij verhuist naar Cagnes in Frankrijk. Hij hield erg van Zuid-Frankrijk en hij zat er in Cagnes. En daar had hij het erg, ja, ik geloof wel erg naar zijn zin. En hij zat in een hotelletje
En wat ook tegelijkertijd pension was, waar je dus kamers kon huren en zo. En ik weet dat mijn ouders er toch ook vaak naartoe geweest zijn. En dan nam mijn vader ermee uit en dan gingen ze allemaal leuke dingen doen en zo. Dat gebeurde ook allemaal. En daar leefde hij ook echt in een soort kunstenaarskolonie. Ja, maar dat hele kanje daarboven, dat oude kanje, dat zat vol met kunstenaars. En als de lezers ooit in de buurt van Zuid-Frankrijk komen in de zomervakantie, als ik een keer aanwaaien in Kanje niet meer. Er is altijd wel een glas wijn en er is altijd zonneschijn in de zomer in elk geval en de deur staat altijd wijd open. Maar de leefde wil het net echt slagje. Als Havank had er genoeg kwatte leefdes. Als Van der Kallen vindt er uiteindelijk zijn vrouw in de Engelske Cynthia Vickers, een dame van standing. Maar ze niet meer had de jaren wenje als man en vrouw. Cynthia had een eigen kamer in Londen en Havank ook een eigen kamer. Ja. U weet niet waarom dat was? Omdat Cynthia dat ook gewend was met haar eerste man. Ja. En wat is er waar van het verhaal dat Havank haar puur om het geld is getrouwd? Onzin. Hij vond er gewoon een aardige meid. Hij is met haar getrouwd. Maar hij heeft eigenlijk het huwelijk verpest door zijn schrijven. Want daar moest hij iedere dag mee aan de gang. En dat vond Cynthia verschrikkelijk. Die vond daar eigenlijk helemaal niks aan. Ja, op de duur is ze ook van hem weggelopen, van Mallorca weer terug naar Londen, naar haar kinderen. En dan is het samen in een uit. De boeken verkeer je net meer, het schreeuwen het minder, de toost het grutter. Havank gaat waarom naar Ljout en verblijft in het hotel Amicitia. Nou, daar zie je een gezelschap van diverse pluimage. Daar zie je wat journalisten, daar zie je een dokter, daar zie je een bankdirecteur, daar zie je een agent van de Nederlandse bank, daar zie je Geerpel Keepleu. Ja, dit soort volk wat. En waar praten je met daarover? Over alles. En meestal onzin. Hier van de Kallen dan ik het heegste woord? Nee, die ziet er een generaal, ziet er erbij. Als er erbij ziet er net zo vaak bij. Een beetje aan de haard van de tafel. En als ze dan wat jedden, een bepaalde uitdrukking of zo, dan scrollen het op. Hier altijd wel een boekje bij. Wat voor man wie het krijgt? Een man die, ik zeg een ijdeltuit. Ik ben geen psycholoog of zo, maar hij was voornamelijk bij hemzelf bezig. Maar ik denk dat de meeste mensen dat doen. Ja, dus. En verder, hij moest altijd aan het schreeuwen natuurlijk. En dat hebben we op een gegeven moment ook wel haar innemen. En dan ging dat wel eens wat verkeerd, want dat Circus Mechanie, dat is meer, hadden de pennen meer in de alcohol dupt dan in de enkel, dacht ik. Maar, en dus denk ik een vreselijk mijn boek worden natuurlijk. Maar, hij had er zeker hoge verwachtingen van. Hij heeft er ontzettend zijn best op gedaan. Hij was er hard aan bezig. En dat Circus Mechanie, dat speelde toen in Leeuwarden. En ik weet dat hij er regelmatig naartoe ging. Dat hij echt ging kijken, want daar heb ik wel veel foto's van gezien toen. Dat hij daar bij die paarden was en alles. En ook vooral ook met mevrouw Mechanie. Dat vond hij ook een hele mooie mevrouw. En dat was ook een hele mooie mevrouw. Dus dat vond hij natuurlijk ook gezellig om daarmee te zijn en zo. En dus ik heb het idee dat hij daar wel hele grote hoge verwachtingen van gehad heeft. Maar het is niet zijn beste boek geworden. En het is ook in de uitgeverij is het niet zijn beste boek geworden. En ik denk dat dat toch wel een beetje een dreun voor hem geweest is. Probeer maar eens zo lang op zo'n hoog niveau in dit genre interessante onderwerpen en interessant uitgewerkte onderwerpen te bedenken. Dus het is ook gebrek aan creativiteit. En had zijn levensstijl er ook mee te krijgen? Zeker. Drank. Ook toen. Nu maakt meer kapot dan je lief is. En toen ook zeker. Ja. De schulden groeien Havank boven de holle. Bruna zet hem onder kuren telen met een verste tallage. Voor het geld moet hij detectivezoer zetten van de Saint. Het is een min naar het zin. Auteur Leslie Charteris is notabene een persoonlijke vreun. Van der Kallen ziet het vertier op Dekenmestaten bij Jelsen, eigendom van Gerard van Wageningen. Daar hing het schilderij van de vrouw die ter jip ontbidt, Anna Maria van Burmania.
en hij ziet het vierders voor die verdage in drank en fleurige vrouwen. Havank is gekomen omdat hij vriendschap kreeg aan Van Wageningen. Gerard van Wageningen. Gerard en aan Jan, allebei. En die sloegen wel wat om. Ze waren al even een beetje vrijgezel. Alleen Havank net. Maar die ging mij in het feest. En dan wien die jongens wel eens parties, zo van nou zeggen. Maar het waren toen orgies. Maar het is, dan kwamen de famkes vanuit het katholieke ziekenhuis. En dan waren je feestvierd tot midden in de nacht. En dan, op 22 juni 1964, versteert Hendrikus Fredericus van der Kallen samen in Ienen aan een hartaanval. Hij is dan 60 jaar. Bij ons een beetje op kop, de gekke schreeuwer die overleden weer. En er stond maar een heel lief berichtje in de oude kranten. Maar er waren natuurlijk landelijk waar daar griezelig op reageert. Kopen ze daar een liet stekje in zet. De eigenaar van Amicitia. En toen was hij hier opbaard in het Heer Ivo-huis. Maar hij vrede aan Van Wageningen en Dr. Visser dat hij wil graag een reproductie van het schilderij van Annemarie van Burmania in zijn graf mooi hebben. Maar ja, dat weer net gebeurd en de kist wil dichtschroeven en dat mocht net meer riepen. Nou, toen ben Van Wageningen en Dr. Visser hierheen gegaan. En Dr. Visser die zei, ik heb wel interesse hiervoor. Je hebt weer moderne koelspullen en zo. Dus die had die beheerder mij troond naar de rest van het gebouw. En Van Wageningen een schroevendraaier in de boezen. En die had de kist die op hem draait. Die had de reproductie erbij in lijn. En die had hem gauw weer tegendraaid. Dus zaten we aan de eerste daar een eind van leven. Van al die verrassingen. Daar kwam dit ik nou eventjes bij. Troch de deer van Havank neemt de belangstelling van zijn boeken weer ta. De Utjouwer besluit daarom om de detective Riegen terug te zetten. En docht je voor een beroep op de Frieske schreeuwersjournalist Pieter Terpstra. Terpstra kwam en kenden we al als bij de uitgeverij. En wij dachten in die tijd, Havank is zo'n sterke naam. Het was duidelijk dat Terpstra heel goed aanvoelde hoe Havank schreef. Dus lag het voor de hand om Havank Terpstra als auteursnaam te koppelen en onverdroten en met zeer veel energie door te gaan. Maar toen moest ik Havank zijn stil dus wel van het pad vallen. Ik kon hem net langer najaapje blijven. En ben de figuren er wel in beland. De dolle situaties ben een beetje voor het belang in mijn boeken. Maar toen ik erin ging met waande weer en er hield iets belangstelling voor blauw, heb ik die rigoureus voortzet. Maar het publiek laat zich nu en ook toen absoluut niet foppen. Toch zijn er nog 20 boekjes van Havank plus Terpstra verschenen. Omdat er bleek toch een hardcore lezerspubliek te zijn, wat toch nog steeds de Havank Terpstra wilde blijven lezen. Maar op een gegeven moment werden de aantallen dermate dramatisch, toen zijn we ermee gestopt. Het boek is uit. De detectives van Havank worden net meer printen. Dat was het Havank-leefhaver en striptekenaar Daan Jippes min. Hij maakt het 24 jaar later een beeldverhaal naar de detective Hoofden op Hol, mijn eigen versie van de schaduw. Het succes is zo groot dat dit hier oersettings van Frankrijk, Finland en Duitsland volgje. Nou ja, als ik met mijn strip wel succesvol ben, dan is het dus als strip in het buitenland breekt de schaduw door. En dan, ja, omdat mijn schaduw Havank weer heet, breekt dus Havank weer door. Ja, dat zou wel leuk zijn. Ik zou het erg leuk vinden. En ook niet alleen voor mezelf, maar natuurlijk voor iedereen. En voor Havank. En voor Havank. Het succes van het stripverhaal van de schaduw jouwt Bruna inspiratie uit een unieke uitjefte. In het rand van het 140-jarig bestaan wordt misdie auteur Thomas Ros vregen om 44 jaar na de deer van Hans van der Kallen een nieuwe Havank te schreeuwen. Maar Ros wil meer als een jubileumboekje. Hij maakt het van de schaduw een moderne haatinspecteur midden in het Amsterdamse maffiamilieu.
gaat om chantage. Het heeft met porno te maken, wat de schaduw niet goed kent. Dat is ook heel lastig, dat is heel eigentijds. Havank heeft het vast en zeker gezien in zijn dagen, maar zou het nooit gebruiken. Daar moet je ontzettend voorzichtig dus mee zijn. Je bent niet... De schaduw is een beschaafd iemand. De avonturen zijn beschaafd. Je zult geen grove woorden tegenkomen bij Havank. Integendeel, hè? Hij praat Latijn af en toe, dat soort dingen. Dat is lastig om die eigentijdse dingen er dus in te krijgen. De nieuwe schaduw vecht, dat zou Havank nooit bedacht hebben kunnen in zijn dagen, maar vecht in feite tegen Willem Holleder. Nou, dat zou in een ouderwetse schaduw niet kunnen. Die verzint de meest idiote schurken en de meest belachelijke, dat weet je allemaal, de meest belachelijke toestanden. Maar Willem Holleder, Willem Enstra, hoe krijg je dat allemaal in een... Dat is ook de moeilijkheid geweest, om de verbinding te maken tussen mijn genre als factie en daartussen dat olijke, maar hele slimme manneke, de schaduw. Thomas Ros bracht de schaduw weer waarom in de actualiteit van Joeterdij. Stichting Maatjar wil nu ook de jonge lezer voor Havank interesseren. Daarvoor is een speurtocht opzet, terug Dekemastaten, naar een moordverhaal van de schreeuwer. Wij hebben het inmiddels een aantal keren gelopen met verschillende kinderen. En er waren kinderen bij van 7, er waren ook jongeren bij van 15. Dat is dus niet helemaal exact de doelgroep, maar ze vonden het allemaal leuk, jong en oud. Dus dat is natuurlijk heel mooi. En krijgt die band er toch ook weer belangstelling voor Hans van der Kallen zelfs, voor de Havank? Ik hoop het wel. Wij doen daar in ieder geval ons best voor. Maar ik Dekemastaten leidt graag de klam op het feit dat Van der Kallen reist en inspiratie zocht op de slotplaats. Want hield niet meer mensen komen naar Jelsum op ziek naar sporen van Havank. Zeker als de mensen bij het huisje binnenkomen om een toegangsbewijs te kopen, dan is er vaak de eerste vraag: jullie hebben toch een expositie over Havank? Want daar komen ze dan speciaal voor. En een voorbeeld ervan is nog niet zo lang geleden dat er een echtpaar speciaal uit België wegkwam om hier de expositie over Havank te bekijken. Het wordt haast een bedevaartsoort. Dat hopen we. Hoe meer bezoekers, hoe beter.